Kletterdaaien 2018, de dag dat we spetterie, spuitje, bubbly en vooral sprankely zullen, want het is juist Kletterdaai. De dag dat we alle Alvenfonteinen live openen zullen en dat ze voor het eerst al jaar achter elkaar te zien zijn. En dat is zelfs wel heel uniek. Een unieke, Alvenstedentocht die het hier in Bols met Arnetje zil, maar de komst van de minister van Cultuur, Ingrid van Engelshoven. Maar Xavier, is het nou nog net? De komende uren geven wij alle Alvensteden bedel om al die Alvenfonteinen te zien. Fonteinen die het verhalen van Jettiets, van het no. En misschien ik wel een boodschap hebben voor de toekomst. Fonteinen die het bedoeld binnen om elkaar te moertjen, mensen van hier, maar zeker ik van mensen van Boeten. Wat een prachtige combinatie. Fonteinen maken toch internationale kunstenaars. Want ja, mensen van Boeten die zeggen weer heel oors naar al dat moois wat wij als zaak gewoon vinden. Wat je hier vanmiddag zien zullen, dat is het nieuwe culturele erfgoed van Friesland in combinatie met die prachtige Alven historische steden. De internationale kunstenaars die komen in het wut, die vertellen wat de bezitten om die stad met haar docht en wat hopelijk haar kunstwerk met us docht. Laten we eerst naar Lauwert gaan. Leefde, je weet wel, die twee prachtige metershege gezichten die elkaar maar de eigen ticht super oersjuggen. Een hele frisse verstilling in dat Oosta drukke stationsgebied in Lauwert. Welkom in Leeuwarden. Estimats amics, és un plaer i un honor compartir aquesta extraordinària celebració del projecte 11 Fountains aquí, a Leeuwarden, capital cultural d'Europa 2018. Encara que no podré estar físicament amb vosaltres, el meu cor està a Leeuwarden i us envio des dels Estats Units una molt cordial salutació. El meu projecte Love vol abraçar la dualitat entre el cel i la terra. Vol ser un cant d'homenatge a aquests núvols tan baixos que pinten el paisatge de Friesland d'humitat, alimentant aquesta terra tan fèrtil. Abraçar el meu sud mediterrani amb el vostre mar del nord. El projecte, just davant de l'estació de tren de Leeuwarden, fa de pont i connexió entre el cor de la ciutat i el seu dia a dia. Amb la gent que marxa o arriba, és la benvinguda i la reveure. L'obra està composta per dos caps, una nena i un nen, que tenen els ulls clucs, compartint el mateix somni de futur en el silenci i el misteri de l'aigua que els envolta. El visitant pot caminar entre els caps a través dels núvols d'aigua que neixen de la terra i poden interactuar amb ells, convertits així
en una part més de l'obra. Love vol crear un espai per estar junts, un espai de pau per a la comunitat en el dinàmic trànsit de l'estació de tren. Estimats amics, el meu agraïment a l'alcalde de Leeuwarden i a l'equip municipal pel seu extraordinari treball, a la curadora del projecte 11 Fountains i al seu equip, i sobretot a la gent d'aquesta meravellosa ciutat de Leeuwarden per la seva càlida i generosa acollida a la meva obra Love. Gaudiu del projecte. Una forta abraçada. Dankjewel. En dan alle hartelijke warme die mij zo genereus hebben geholpen en vertrouwen om dit project 11 Fountains te realiseren. Dank. Veel dank. Welkom in Dokkum. Vandaag komen we voor het eerst bij elkaar op de nieuw ingerichte markt in Dokkum. Met enorm veel energie en doorzettingsvermogen is hier aan gewerkt. Toen ik een paar jaar geleden mijn schetsontwerp voor de markt en voor de fontein presenteerde, had ik als ondertitel: zal het ooit gebeuren? En kijk eens wat er hier allemaal is gebeurd. Er zijn hier bomen geplant die rood kleuren in het najaar. Hier wordt een ontmoetingsplek gemaakt die het rijke verleden van Dokkum en het heden aan elkaar verbindt. 1300 jaar geleden hakte Bonifatius de heilige eik om die door de Friezen werd vereerd. Een heilig verbond met de grote krachten uit de natuur werd verbroken. En inmiddels weten we wat het verbreken van die verbintenis voor gevolgen heeft gehad. De kans dat er een Elfstedentocht geschaatst kan worden, wordt steeds kleiner. Maar hier in Dokkum, in de schaduw van deze bomen, zal een ijsfontein komen te staan die met de hulp van groene energie de kou zal proberen terug te brengen. Dat het niet eenvoudig zou zijn om een ijsfontein te maken, dat wisten we. De route die we daarvoor moesten afleggen, die was lang en onderzoekend. En hij was ook niet van tevoren uit te stippelen. Maar om in Dokkumse termen te blijven,
Het keerpunt is bereikt. Met de wind in de rug komt de finish in zicht. De afgelopen jaren heb ik een heleboel mensen hier in Dokkum leren kennen. En het is me opgevallen met hoe ongelooflijk veel passie en betrokkenheid er hier wordt nagedacht en meegedacht. En nieuwe initiatieven worden ontwikkeld. Allemaal gegenereerd door deze prachtige, bijzondere plek en zijn geschiedenis. En ik hoop heel erg jullie allemaal hier weer te zien op het moment dat de ijsfontein zal worden onthuld. En wat mij betreft is dat zo snel mogelijk. Tot dan. Welkom in Franeker. Merci. Merci pour cette invitation ici. La fontaine du nuage d'Orte est inspirée par l'esprit de la ville de Franeker et ses habitants. Otoniel vertelt dat er diep rekken is door de puurheid van het landschap, de lucht en de goed onderhouden stad in een middeleeuwse stijl. Hij wil maar de fontein een nieuwe bezienswaardigheid maken. De stad is een stad van een wetenschap, zei er, van tinkers en van de meest belangrijkste astronoom van de 20e eeuw. Jan Hendrik Oort en de wolk die zijn naam had. De wolk komt in zinnenstelsel heen van komeetachtige objecten. De fontein docht ik tinken om de middeleeuwen. Fontein wie doet symbool van eeuwige jeugd en onsterfelijkheid. En de Oortwolkfontein bestaat uit een zinnenparel. En die parel maakt het een hele fine nevel. Ja, het is maar een wolk. En de kleuren zilver verzinnwergje de moine, zei Otoniel, het goud de zinnen. Hij hoopt dat mensen elkaar je moedjes zullen. Ook in de prachtig ongeluide tuin van landschapsarchitect Piet Oudolf. Zijn blom doggen we tinken om tapijten uit de middeleeuwen, zei de makker van dit kunstwerk, Otoniel. Les fontaines de jouvence et d'immortalité. L'eau était alors un élément de vie et de mystère, respecté par tous. J'aimerais autour que cette œuvre
la population de Franeker et les visiteurs de la ville se retrouvent. Ce projet est aussi l'occasion de réaliser un nouveau jardin dans la ville, un jardin où vivront, grâce au talent du paysagiste Piet Oudolf, des fleurs uniques qui rappelleront les tapisseries des 1000 fleurs du Moyen-Âge. Je vous confie cette œuvre. J'espère qu'elle deviendra l'un des symboles de Franeker, protégé par l'amour que vous lui porterez. Merci à vous. Merci. Welkom in Harlingen. Thank you very much. I'm very happy to be here on behalf of myself and my collaborative partner, Guillermo Calzadilla, to see the realization of this fountain for the Jennifer Alora is dit. Ze vertelt dat ze met haar partner Guillermo in huis wie en een soort verhaal te jaren kreeg. Zoals het verhaal van de walvisvangst van Jettiets, dat haas grub maar worden is. Maar ik het verhaal van Twa Simmeselien, de reddingsactie van een onspielde potvisk. En dat verhaal kwam wel heel erg binnen. En daar woonden ze beiden wat mooi dwan met echtpaar. De walvis eer als bronner van inkomsten en nou slachtoffer van de meestelijke arrogantie de natuur regel je te wonen. De jagers van eer binnen de beschermers van nou worden. Het is van groot belang, zijn ze, in een tijd waarin wij heel tijd meer rampen veroorzaken, toch meestelijk ingrijpen, dat er een positieve draai komen moet. In huis ben ik er nog sterke en eigenzinnige mensen die deze rol oppakken kunnen. Zij hoopt dat de fontein omzet naar oorstinken, oorshandeling. En zo, als mens, als wij nou maar de ierde omgaan, dat kan het. These animals were once the object of commerce and romantic connotations about the sublime powers of the sea. And today, as we know sadly, have become victims of man's foolish desire to try to control all forms of life. The once hunters of the city have now turned into rescuers of these gentle leviathans, whose cognitive abilities, we have learned in our research, some scientists believe, in fact, exceed us humans. As climate change and other human-induced changes to the environment are becoming ever more urgent, it is important as artists to give cultural form to these matters and to inspire positive change. Having met all the extraordinary people in Harlingen, we can easily imagine that current and future generations of this very strong and powerful city will embrace their role as leaders and ambassadors of such an important project. And we hope sincerely that our fountain will serve as an inspiration for this other directed thinking. This ambitious project
with its numerous technical and engineering challenges, could not have been realized without the extraordinary effort of many, many talented people. And we can't thank you all enough for all of the tremendous work you've done in realizing this project. Thank you. Toen ik voor het eerst in jullie prachtige stad was, wie had gedacht dat vandaag een vleermuis hier een plek zou vinden? De eerste keer. Net het bloed bij het beeld. Dit is de fontein De Vleermoes. Maak het toch Johan Kreten, de Belg, die je nou een tastspraak houdt. Die zei dat hij heel blij is om hier nou te staan. Dat het eindelijk Safie Kaam is. Hij zei vleermoezen binnen hele intrigerende en nuttige beesten. In de Aziatische cultuur zit een symbool van rijkdom, geluk en het zijne ouderdom. En bij u symboliseert hij zowel de tjustere krachten als een positieve, reddende kracht. Denk aan Batman of aan de gevels van de grote kathedraal, dat er in de vorm van wetterspuiers de demonen op afstand houdt. Nou, dat past vanzelfs prachtig bij de aanbaande Broerentjerken. De treppen op een reg noeg de bezieker uit om de vleermoes symbolisch te oerwinnen en om hem zelfs te oestigen. Dus waardoor deze fontein te betreden. Eerst komt hier de minister van Cultuur, maar nu hier lokaal de opening van de fontein De Vleermoes in Bolsward. Toen we zijn beginnen graven voor de waterkelder, zijn we plots op een schedel gestoten. En toen een tweede schedel en een derde schedel. En uiteindelijk hebben we hier onder de fontein 50 skeletten gevonden. En de vleermuis staat bij tarot voor heropstanding. Dus ik denk dat we een mooi verhaal gemaakt hebben in de geschiedenis van Bolsward. Dank u, Bolsward. Dank u. Prachtig. Hij gaat aan. Mooi eind op waai in deze hele bijzondere Alve-sterrentocht, waarin al die Alve-fonteinen voorbij kwamen. Wat heb je nou zien? Lauwt, maar leefde. Die jongen en dat famke die elkaar zuiver maar de eigen noemen dichtschuggen. Keus naar plan, zij hoopt dat het meest kan omzetten om elkaar echt in de eigen te zien.
Daarna Dokkum, de ijsfontein van Birte Leenmeijer. Ja, Dokkum is altijd moeilijk op de route. Maar wat zal het mooi wijs, wat haast alles werkt. En dat dan wat meer zinnen er is, er meer ijs de makken wordt in Dokkum. Dat u ze nooit denken, lidmaat over de verorings van het klimaat. In Frencher is het de Oortwolk. En wat zegt die er prachtig uit, die het nou in werking zet is van de Franse Autonniel. Inspireerd op de ontdekking van Jan Hendrik Oort, die Oortwolk. En als je goed sjuggen op het brede plak, dan zie je nou die wolk mooi eigen der van die prachtige Martini-Tjerkik. En Haas, die enorme walvis. De walvis vertelt over de tijd dat Haas daar op jagen en hoe de tijden verloren binnen dat wij nou de beesten beschermen moeten. En ik een oproep om de hazes om die rol op hun te nemen en eigenlijk een oproep om ons alleer als mens. En als laatste zeggen we zelfs Bolsward een spectaculaire opening hier met de vleermoes die het symbool staat, die het demonen op afstand houdt in kathedralen. Laten we gauw uw tocht vervolgen. Aanst komt de minister hier dus in Bolsward, maar we hebben zeker nog een pistijden te gaan. Laten we opgaan richting Warkum. Welkom in Warkum! Thank you. It's an honor to open the Rampart Lions of Workham on behalf of the artist Cornelia Parker. Here, Cornelia has taken the heraldic lion. Ja, kunstenaar Cornelia koer de zelfs pietig genoeg net bijwijzen. En dus is het haar galeriste Ellie McKilp die het nou aan het wut is. Zij zei dat Cornelia haar inspireerlitten had op de leeuwen, de verneemde leeuwen die op de gevel van de Waag staan. Je weet het wel. Die binnen nou naar onderhellen om als een soort van poortwachter van de stad de wacht te houden. De fontein met een plak worden dat bij lekker badje kunnen en de inwoners noffelijk zitten. De leeuw staat voor macht en dapperheid. De beesten komen voor in mythen en fabels en beschermen dan de kastelen en oerheidsgebouwen. Daarom schucht zich een soort op wapenschilden. De leeuwen binnen ik een eerbetoon om de historie van houtbewerking en skipsbouw. De koppen van leeuwen waren ik vaak op boten omgebracht als beschermingssymbool. Floor van de Leur, de lokale wrakvrouw, had ze uit dwarsumhout maken met traditionele technieken. Local craftsperson Floor van der Leeuwen carved these figures out of sustainable wood using traditional techniques to make them as like their 1650 originals as possible. Cornelia would like to thank everyone who has been involved in this project, including in particular Anna Tilro,
Irene Kromhout, Floor van der Leeuwen, and Martin Titsma, and of course the Welcome Fountain Committee. Cornelia has so loved being part of this wonderful project, 11 fountains, 11 artists, 11 cities, and is looking forward to visiting her fountain in the future. There's an ancient kindred between Cornelia's native England and Friesland through our languages. As the saying goes, bread, butter and green cheese is good English and good Fries. Thank you. Thank you very much. Welkom in Hielpen. 非常高兴呢，我能到这里参加这个11个喷泉的11个艺术家的计划，11个城市的。Ja, hoe het wordt, Jeremy nou en Shirley Shen Yuan. En dat is wel heel bijzonder, want er zijn net een soort vrouwelijke Chinese kunst die een plak heeft in de internationale wereld van de kunst. Zij vertelt dat ze haar inspiratie had van het wapenschild en de historie van de stad. Een hart en een hine, maar mythische levensbeam. De vogels spuwen wetten naar elkaar als dat ze met elkaar praten. Of praten ze oeroren. De grote geweien binnen in de buurt maken, de rest in China. Waar ik het bassin is maken van rivierstien. De kleuren van de vogels bindt te tankje om traditioneel vakmanschap. Nog uit de tijd zelfs van de Min-dynastieën. Zodat we hier zeggen is een mix van de historie van een Lieds Westerstedje en een Oriëntaalse cultuur en techniek. Alle taspraken zijn trouwens nog nooit te lezen, morgen op de site van 11fountains.nl. Mocht je net zo goed wezen in het Chinees. 我们这个自然中的动物和这个城市的这个他们的文化，在这个4个成分中呢，鹿角是在当地做的，那个水池、树和鸟呢，这是在这个。
in Staveren. Thank you, thank you. It is a great honor for me to be here to inaugurate the fish fountain for Stavoren. It is a particular privilege to stand before the people of Friesland's oldest city, Stavoren. Ja, dit is Mark Dyen. Hij zei dat het een eer vindt om hier te staan voor de inwoners van de oudste stad van Friesland. Een stad waarin wetter een belangrijke rol speelt in de economie, sociale geschiedenis, culturele identiteit. En hij herkent hem zelfs, ik dan wel, in dat van zijn eigen beddenplak, New Bedford, Massachusetts. Hij viel hem voortdurend thuis, fisk en vishandel in het pad van de culturele herinnerings, economische en sociale werkelijkheid van Starum. Hij vindt dat de inwoners de ultieme sprookjesvisk verzinnen. De visk is net alleen nog een visueel spektakel, maar noegt hoopt hij uit de interactie. De visk verwijst naar het gevoel, een wonder dat eer bij het leven in zee jedde en wat wij liedje verlen te hebben. This is a fountain which is not only to be looked at, it's not only a spectacle, but it's to be interacted with. The fountain hinges on a sense of play, the grotesque and the carnivalesque. It also ultimately references something more serious, a sense of the loss of wonder that once derived from the sea. I stand before you as the artist for this project, but the fish fountain would not exist without the fountain committee, without the great fabricators and the companies who invested in this work, and without the vision of the people of Stavoren. So, welcome to the fish fountain of Stavoren. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. En wetter werden hier huwt om elkaar verboen. Maar al die alvenfonteinen Starum zeggen wie krek. De viskfontein van Mark Dion van de Verenigde Staten. De zeejout en de zee neemt. In Starum had ze er altijd wel maar redden. Van Hansestad en wat ze nou binnen. De parten naar de Frieske Markt. Maar vaar net te gauw terug, beloof vooral ik even bij die fontein en misschien kun je daar wel lekker maar de voort niet wetter. En daarvoor zeggen we hielpen de Chinese kunstenaar Sen Guan had flora en fauna maken. Dit kunstwerk, zo zei de Fontaincommissie, is een waardevolle invulling op de ontstaansgeschiedenis van de stad. In de betierde middeleeuwen bouwden de Frieske koningen hier haar een jachthuis en wie het een loopplaats voor de hinden. Hinden lopen, hielpen. En de woeste leeuwen van Warkum. Ze zag er heel oors uit als fontein. In plak van op dat plakkaat naast die wolverneemde tjerken. Kunstenaar Cornelia Parker maakte ze van de verneemde leeuwen van bijfiguur tot haatfiguur. En nou is een soort poortwachter van de stad. Wij vervolgen uw tocht op weg naar de Lip van Sleert. Welkom in Sleert. Dank u wel.
So, welcome to the Sloten Fountain, the Peewit Fountain. And for us, it's been a very special and intimate journey into Sloten and into the lives of the people living here in Sloten. Lucy vond het een hele intieme ondervinding, haar besiete ontsleed. De ruten iepen, wosk wapperend onder de line. Eigen makke producten onder dik. Ze vielde haar voeten dadelijk thuis. De containers met het wetter in de fontein symboliseren dat het wetter streamt en neer opdroegje zal. En ze vertelt hoe de band dat die de lip vrij litte. Nou, we weten alle dat lip-eye-ziekje een traditie is die het onder druk zaait, zei ze. En haar kunstwerk zei dat het gewone van hier, uw tradities en de vanzelfsprekendheid dat wij wetter genoeg gaan, die dan net zo vanzelfsprekend hoog te wijzen op oren plakken. The region of Friesland. You can no longer collect the peewit eggs in springs because the species is in decline due to agricultural farming, intensive farming. So our fountain speaks of this scarcity and abundance of water at the same time, but also the loss of the species and loss of traditions here in Friesland and in Sloten. Nous avons voulu créer un espace de vie, un espace de communauté, un lieu in lequel les gens se retrouvent dans ce petit village. Nou, haar man Jorge Orta, Lucy en Jorge Orta, hebben beide dit kunstwerk maken. Hij vertelt, ik hoor het wetter, wat aan de ene kant verwoestend wijze kan, maar oestremings, dat het te vol is, de klimaatverorings, maar het kan ik van levensbelang wijzen als er wat te min van is. De droogte doelt er dan op. De vogels in het kunstwerk herinneren je aan de enorme verwoestende invloed die de mens hakken op het ecosysteem. Avec cette diversité de conteneurs, on voulait amener une réflexion autour de la diversité des cultures. Ensuite, à niveau plus local, cet oiseau et son histoire nous ramène l'ancrage dans ce territoire. Et surtout, ces 12 enfants, ils représentent l'avenir. Vous êtes les témoins, ces enfants de la communauté, que vous allez porter pendant très longtemps un message au monde et à la communauté locale de l'importance de ces enjeux qui sont l'environnement. Thank you.
Welkom in Drielst! 皆さんこんにちは、私はフリースランドに住んでいる人々が自然という大きな力にどのように向き合ってきたか。Shinty Omaki vertelt dat de eerste keer dat hij hier wie bot vernuren over wat wij hier dienen hebben met de natuur. Dan doelt er op uw street maar de zee, het zelfs maatje van Marren, reetrieden, vierleppen. Hij wil dat bij elkaar brengen met iets van Japan, de blomskikkunst. Heel traditioneel Japans, Kibana, giet ik hoe de relatie mens en natuur. Een van die blomskikkunsten is baseren op het anamisme, waarin goden uitnodigen worden door de steende planten. Zijn kunstwerk drukt uit hoe de mensen in Driels haar altijd op het wetter, de natuur, steende houden hebben. En de eeuwige blom verbeeldt je het leven en de tijd op het wetter. En binnen de speel in een landschap dat hield het maar weer verhoord. インモータルフラワー立夏、永遠の花は水面に立つ命と時間を表し、移ろいゆく風景を基軸として存在します。時には空間全体に光を反射し、影を伸ばしながら周辺環境と呼応し、その環境には移りゆく季節や街の様子を映しながら今という時間を紡いでいきます。この空間とともに過去未来へ人の記憶と時間を紡ぎ出す場所をここに作りたいと願っています。ありがとうございます。Dank u wel. Welkom in Snits. Hallo. Meine Skulptur, der Mann mit dem Füllhorn, hat etwas mit Glück zu tun. Ich war sehr glücklich, eingeladen worden zu sein zu diesem Projekt 11 Fountains. Und bei meinen Besuchen in Sneek bin ich im Museum auf Darstellungen gekommen, die das Füllhorn zeigten, und erfuhr, dass die Gemeinde Sneek schon im späten Mittelalter durch Handel zu Wohlstand gekommen war. Ich war sehr glücklich, hier in der Gemeinde kompetente und sehr hilfsbereiche Menschen zu finden, die mir bei der Umsetzung geholfen haben. Und das besondere Glück ist, diesen Ort gefunden zu haben, der in meinen Augen nach einer Skulptur verlangt hat.
es ist für mich keine Konkurrenz in dem Stadtbild zu dem fantastischen Tor, sondern eine Ergänzung. Und das Beste ist, wenn es zum einen so wirkt, als wenn es schon immer da gewesen sei, also sozusagen selbstverständlich, und zum anderen ist eine kleine Irritation da. Was passiert, was hat das zu bedeuten, sodass die Betrachter anfangen nachzudenken, was es mit dem Glück überhaupt auf sich hat. Es reicht ja nicht, Glück zu haben, man muss auch in der Lage sein, es anzunehmen. Und am schönsten ist es natürlich, wenn man das Glück auch weitergeben und teilen kann. Und meine Tochter gerade in diesem Moment die Pumpe anzündet, sodass meine Figur sich anfängt zu drehen und das Wasser herausströmt. Ich wünsche der Stadt Sneek viel Glück. Danke. Oh. Wie ze alle alve als laatste hij sjoen de lip in sleet van Lucie en Jorge Orta. Het famke stiet maar een lip op de schouders van een man Bob op containers om u erop te wijzen dat wij er in elk geval genoeg wetter hebben, maar dat we zuinig wijzen moeten op de lip die we je bedriegen, hoe ik je even zelfs net verder uit te lezen. Hè? En Driels, de onsterlijke blommen van Shinji Omaki uit Japan. Hij zei het cultuur vormt hem, die kost de natuur laag op laag. Bloeiende steense planten en de Japanse blomskikkunst. Het symboliseert de eeuwige verbintenis tussen mensen, natuur en cultuur. Betocht in Japan en hier maken en de bisse grutskop. En de laatste die je niet krijgt zeggen in die regen van Alve, dat wie snits de fortuin van Fortuna. Wat een prachtverhaal. De man op de gouden bal, maar de hoorn van overvloed. Maak het toch de Duitser Stefan Balkenau. Zo zit het je mooi en streamt alles naar je ta. En zo zit het je zin en streamt alles van je waai. Je snits kies daar ik om mooi praten. Maar wij hadden er goed wat bij kregen als Friezen. Alve prachtige fonteinen, internationale kunstwerken, uw nieuwe culturele erfgoed verboen en alve prachtige historische steden. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Fonteinen als moetingsplak voor de mensen van hier en de mensen van daar. En dat is waar het om draait bij 11 Fountains bij Culturele Haardstad. De uitsturing op Omroep Friesland Televisie die houdt hier op. Wij maken die plak voor het Nijs in Friesland Youth. Maar op 11fountains.nl en omroepfriesland.nl geven we gewoon terug en keer nog zien hoe het aansgeet. Maar de bezitten van de minister van Cultuur, Ingrid van Engelshoven. Ik wil van Oostezen bedankt voor het zien en zichzelf. Ik hoe dat er uitziet. Al die alve prachtige fonteinen. Vanuit Bolsward nog een hele gezellige joen en graag een keer. Hoi.